Vandaag maak ik ter introductie op het jaarverslag terugkijken op mijn jaar als stadsprins van Groot-Maastricht. En die staan hij bij het Zaterharmonieke als symbool voor de muziek, een van die ankerpunten van onze vastelavond. Maastricht viert vastelavond, Maastricht gaat aan de gang. Mijn liefleed, als ze dat overal mag huren, is geweldig. Maar er gaat eigenlijk niks boven de klankje van de Zaterharmonieke. En om op vastelavond dinsdag voor het Zaterharmoniekes concours met al die Zaterharmoniekes door de stad te mogen trekken, dat is echt een van die vuile hoogtepunten van het Prinsschap. Dat is het schoonste wat bestaat. De running En hij stond voor bij het Mooswief op de Merit, de plaats van het uitroepen dat ze eindelijk dat wisbewaarde geheim kunnen onthullen, dat ze eindelijk kunnen laten zien dat Sticht Maastricht mag voorgaan bij die vastelavond. En ja, in dit geval waar ik dat. Ook zo'n onvergetelijk moment wat daar door de heen gaat, is onbeschrijfelijk. En dat is ook onbeschrijfelijk als hij is op vastelavond zaterdag en de Hinks, het Mooswief, die prachtige groentekrans op de nek, punsterdrijk hier en de gaan staan op naar het stadhuis om voor het volk de macht te holen, zodat voor 3 dagen aan de gang kunnen wie een echte zijn. En dat wordt echt het allerschoonste wat bestaat. En als derde stond we bij de Maastrichtergeest. De Maastrichtergeest is vult bij alle bezoekers, van de schalen tot aan de verzorgingstehuizen en van de dameszittingen tot op een klein bezoekerstoes. En eigenlijk is dat allemaal samen het hoogtepunt van het Prinsschap. Er is geen één moment te kiezen, het zijn allemaal pereltjes van de vastelavond. En wat hij ook heel bijzonder is dat ze zich iedere dag in de arm kunt laten vallen van de kachelpiepers, die zeker met vastelavond echt onmisbaar zien. En hij komt aan een eind aan onze alternatieve kramignaar van vanavond bij de tegel die ik 3 weken geleden op mag onthullen. Net zo'n moment als Stadsprins 2023. Heb ik metgenomen langs een paar prachtige pereltjes van de vastelavond 2023. En wilt je mee lezen en mee kijken, dan pak ik gauw het jaarverslag, want daar staat echt alles in. Dankjewel.